Een hele goede middag weer, beste kijkers. Welkom bij weer een nieuwe aflevering op mijn kanaal. Welkom bij een nieuwe aflevering in de serie van Hogwarts Legacy. We zijn onderweg naar het portret van professor nieuwe in de map Chambers. Want ze willen dat wij de locatie van de volgende trail gaan zoeken. Dus we zijn heel benieuwd naar wat we daar tegen gaan komen. En beste kijkers, we zijn gearriveerd. Ik ben erg benieuwd wat ze gaan zeggen. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Het is gewoon hier op het kasteel. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. Hoe gaan we dat voor elkaar krijgen, joh? Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Is goed. Kijk, we moeten dus in het kantoor van de headmaster komen, zonder dat hij ons ziet. En hij moet afwezig zijn. En daar krijgen wij informatie Revelio. voor de volgende trail. Dus ik ben echt benieuwd. En ze zeggen, we denken dat professor Fig ons mogelijk kan helpen hierbij. Dus laten we eens eventjes naar hem toe gaan en eens kijken wat hij te zeggen heeft. Professor Fig, echt benieuwd. The keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't so polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Nou, zouden wij misschien Professor Black kunnen gaan worden als het drankje werkt. Hè? Het werkt nog ook, joh. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes.
As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the Ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. Oké, professor Fig gaat de professor Black afleiden door hem mee te nemen naar Hogsmeade. En in de tussentijd kunnen wij onze gang gaan in het kasteel. We moeten als eerst met madame Kagawa gaan spreken. En we moeten op zoek naar de huiself. Om achter het paswoord te komen van de toegangsdeur. Professor, a moment of your time. Oh Professor, nee hè. I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp, places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Oké. Maar, oh really? Ik ga niet zeggen dat wij beslissen wat het beste is, want dan gaat hier een ellenlang gesprek aan. Nee, we doen het wel ergens Why anders. can't we talk about potions here? Seems fine to me. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. Ja. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Oké, die hebben we gesproken, Which gelukkig. student gets this rather If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Ik hoop dat niet te veel mensen ons lastig I gaan wonder vallen almost onderweg. daily why I accepted this. What could the headmaster want? Iedereen heeft het over ons natuurlijk, maar we moeten gewoon vaart zetten achter datgene wat we moeten doen. I wonder almost daily why I accepted this. Professor. En we zijn aangekomen bij Professor Black. Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they are fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Ja, weet je wat? Ik ga mijn eigen niet verraden. Ik zou heel graag willen zorgen dat we dat spelletje kunnen gaan spelen, maar dat mag natuurlijk niet. Dus we gaan gewoon lekker zeggen, schrijf maar een briefje naar het Department of Magical Games. En we zien wel wat er van komt. Dus schrijf maar lekker, joh. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. Doet hij expres. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. Oké, doei. What did we do to deserve him as a head? En nou weten we dus waar Scrope is. Consult my secretaries or what Dus have die you. moeten we nou eventjes gaan zoeken. En dan moeten we het wachtwoord gaan ontrafelen. Iedereen is een beetje bang als hij ons ziet. Dat is eigenlijk niet goed, hè? Als headmaster van zijn school. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Ah, komen we haar ook nog A tegen. word, please. Oké. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh.
very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Dat is wel Leeway, slim dat Professor? we dat Are you zeggen. sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Kijk, nou kunnen we een beetje zorgen dat Fik wat meer vrijheid krijgt. Dat zij hem niet zo volgt. Dus hij is bezig met geheime onderwerpen van het ministerie. Ah, well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. Nee, gelukkig niet. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Zo, gauw verder. Die valt Fig voorlopig niet hoor, lastig. Leeway for Professor Fig? I shall never... Hoe ziet al die mensen lekker eten, al die kinderen hier. Professor Fig some breathing room. Maar waar is hij verstopt? Zou dit zijn huiself zijn? There's no doubt in Scrope's mind. Attention, Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. Ik heb mijn gedachten veranderd. Hij zelf, Scrope. Je moet het gewoon zeggen tegen ons. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Het is met familieomstandigheden. Zullen we die maar eens kiezen? Ik weet het niet. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? Dan doen we maar iets to do with purity of blood. We zijn hem natuurlijk wel een beetje aan het testen. En Scrope ons weer. En dan moeten we eventjes doorheen komen voordat hij ons het wachtwoord zal zeggen. Pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Kijk, we weten nu dus het wachtwoord. Polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. We moeten uit zicht komen, want de potion is aan het uitwerken. En niemand mag natuurlijk weten dat wij dat gebruikt hebben. Made it just in time. It's wearing off. Zo, we gaan hier achter staan. Fig was right. I Kijk. can't believe it worked. En dan zijn we Now onszelf to weer. speak the password to the gargoyle. Nou moeten we dus naar het kantoor gaan van de headmaster. En dan zouden wij naar binnen komen met de wachtwoord. Wat wij zojuist geleerd hebben. En laten we hopen dat die klopt. En dat we het goed uitspreken. En zo blijven we field guides vinden. Maar laten we eens kijken of we nou het kantoor binnen kunnen komen. Toujours pure. Ik ben ook benieuwd of we hier dan altijd binnen kunnen komen naar de rand. Maar dat weet ik niet zeker, dus ik moet deze kamer gelijk All the elite wizarding families have a doorzoeken. motto. Revelio. Dat was toevallig.
It's good to see you. All thanks ook to goed Professor u te Fig's zien. quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Oké. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Laten we eens kijken wat er tevoorschijn gaat komen in het boek. Wij verdwijnen gewoon in het boek. Where am I? Professor Fitzgerald? Wat is dit, jong? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Oké. Dit is The wel first apart. you will need is a cloak. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Oei. We moeten dus overal doorheen lopen en we moeten hun kosten wat kost vermijden. Anders lopen we niet goed af. Kijk, ze kijken nu naar ons. Laten we snel doorlopen en hier tussendoor glippen. Maar ze mogen ons niet zien. Kom, lopen. En de eerste hoorder is genomen. We moeten echt oppassen. Dit zijn gewoon mensen. Die zitten er eigenlijk ook te verstoppen. Maar als ze je zien, ben je gewoon dood. Overal. Ik weet nu niet waar ik langs moet. Laten we deze This is my kant op chance. gaan. I'm coming, Neve. We moeten door blijven lopen. Deze mogen ons ook niet I need zien. to time this just right. Ik denk dat we rechtdoor moeten, maar ze mogen ons niet zien. Ik denk nu. Laten we hopen dat ze ons niet zien. Het geldt voor hier hetzelfde. I see. A staircase straight ahead. Kijk, we moeten daar langs die linkse moeten we in, zegt hij. Dat kan nu. Maar als ze ons zien, zijn wij echt de sjaak. Ze moeten ook een beetje stil zijn en rustig door. Oh oh! Death. Nee, zie ons niet. Ik denk dat hij echt op zoek is naar ons. Nee, niet hier komen. Want wij moeten nog gauw die ladder op kunnen. Niet naar ons kijken. Niet naar ons. Niet naar ons. Gauw die ladder op, kom. Dan gaan we hier achter staan en dan... Oh, dat is gelijk de goede kant ook, denk ik. Hier naar They're beneden. gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? Wat? Too many. I must cross this road as fast as I can. Nu ja. Hier tussendoor. Oh. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Hier zitten er echt veel, joh. Damn. En het mag absoluut niet gezien worden, want als dit vechten gaat worden, verlies ik het sowieso. Wat zit er nog veel, joh. Laten we gelijk doorlopen. Oh. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Shit, ze kijken deze kant op. I need to turn back. There's no getting past them that way. En die kant ook niet. Zou dit toeval zijn of niet?
doorway looks like the only safe way forward. Je wordt gewoon ook een beetje, als je goed oplet, de goede weg ingeleid. Maar we moeten echt voorzichtig zijn. Want als een van die pipo's ons ziet, joh, komen al zijn vriendjes op ons af. En dan zijn wij echt de sjaak, om het zo maar te zeggen. Dit moeten we ook goed timen. Now's my chance. Laten we er omheen kruipen, sneaky. Hopelijk gaat het goed. Wat is dat, joh? Can this be? I think I'm invisible. Oh, dit is een speciale cape die ons echt onzichtbaar maakt, zegt hij. Dus, als het goed is, kunnen wij nou zo tussen hun doorlopen zonder dat ze ons zien. En dan komen we maar op één manier achter door te proberen. Heel sneaky. They can't see me at all. Kijk, I can get gelukkig. closer to them. Kunnen ons niet zien. Maar die grote, ja, daar ben ik bang voor. Als die ons ziet, joh. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Wat gaan we hier zien? Wat gaan we zien? You have had one death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Uh-oh. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Zoals zij zegt, we kunnen ons eigenlijk nu niet meer verstoppen. En we moeten die mysterieuze wand gebruiken. Om, ja, ik denk de vijand te kunnen verslaan. Dus laten we gaan kijken waar we nu weer terechtkomen. En ik ben echt benieuwd. Het is wel echt, ook wel ondanks dat het zo apart is het een dikke missie. We hebben dus maar 4 spreuken die we kunnen gebruiken. En we moeten hier vooruit dus. De pulse. Bombarda. De pulsen werkte niet, maar Bombarda werkte heel goed. We mochten niet meer... Oh-oh. We mochten niet meer onzichtbaar zijn. We moesten gewoon alles in acht nemen. Oh-oh. Defender. Depulsor. Bombarda. Defender. Dit is oh, deze wand is echt sterk. Je merkt het gewoon met alles. Ze zijn veel makkelijker te verslaan. Als je gewoon op de PlayStation bijvoorbeeld alleen maar R2 gebruikt. Maar ik vrees, gadver, dat dat niet altijd zo zal blijven. Laten we verder gaan. Toch komt er, ik dacht eerst het wordt echt zo'n missie dat je alleen maar moet sluipen. Dit ziet er ook uit als een knokterrein. Defender. Shit, het zijn er echt veel, joh. Bombarda. Defender. Bombarda. Zo. Bombarda. Stupefy. Wat een honden, joh. Bombarda. Ik wil eerst die honden dood. Depulsor. Bombarda.
Wat een rothonden, joh. Defender. Kom maar op, joh. Dan doen we die even zo. Bam! En dan was er nog eentje volgens mij, dacht ik. Zo, de knetter. Bombarda. Doei. Denken ze wel niet, joh. Ik blijf heel even wachten, want dan loopt alles weer vol. En dit was wel een goed gevechtje, maar die honden zijn echte honden. Die zijn niet handig. Die moet je echt gelijk, ja, terugsturen naar de baas. En dit ziet er ook niet echt uit. Laten we kijken wat we hier tegen gaan komen. Want dit ziet eruit als een nog grotere. Oh. Kijk, nou ziet hij ons. Dat was niet de bedoeling. Bombarda. Defender. Weet je wat? Wat oude magie hierop. Klabangst. Zo, die is er dus niet meer. Maar zijn maatje nog wel zo te zien. Dit zorgt voor wat oude magie wilde niks zeggen. Maar die Pipo niet. We moeten weer even echt weg zien te komen. Bombarda. Defender. De bolster. Bombarda. Defender. Potato. Stupid one. Bombarda. Defender. Bam, recht voor zijn neus doen we de oude magie. Oh. Zo, we doen de trollen en die mensen tegelijk. Bam. En we pakken die oude magie weer op. Was er handig? Misschien niet, maar... Bam. Zo, kom op. Hoppa. Ha, daar ga je dan, hè. Oei. Gelijk oude magie op eentje. Wat een hondje. Bombarda. Defender. Potato. Pak die hond. Ik hoop eigenlijk dat die hond dood is. Hè. Bombarda. Oei. Hoppa, gelijk wat oude magie erop. En verder. En je moet echt.
Defender! Potato! Stupefy! Bombarder! Defender! Depulsor! Zo, ik hoop dat ik het uithaal met mijn Wiggenveld potions, want... Nog een keer oude magie hierop. Bombarder! Defender! Potato! Bombarder! Defender! Zo, die zijn eraan, die trollen. Bombarder! Hopelijk gaan er nou geen trolletjes meer komen. Even die oude magie pakken hier. Haha. Heb je nog meer in petto? Ik hoop het eigenlijk niet. Want dit was echt een dik gevecht, joh. En we moeten nu hier naartoe. Kunnen we misschien eventjes bijkomen. Misschien komt er nog een dik gevecht. Ik weet het niet. We gaan het zo meemaken als we hier aangekomen zijn. Echt benieuwd wat we hier zien. A simple stone. This must be for me. Een steen? Wat moeten we nou hier met een steen, joh? Wat gaan we te zien krijgen? You're far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Neve's dead. Dear sweet Neve. Hè? Dit is dat de professor dood is gegaan. Let us always honor her. May her memory be a treasure to us forever. Hij gaat weg. Wat krijgen we dan nou te zien, joh? Wat is dit? You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Dit is de professor die ons de opdracht gegeven heeft voor deze trail. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Remember that as you witness my memory. Oké, we zullen dat onthouden. Laten we gaan kijken wat we te zien krijgen van haar. Eerst moet de traan erin vallen, zodat wij de memory, oftewel de herinnering, kunnen bekijken. Ik ben ook benieuwd of wij de toverstaf mogen houden of niet. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival.
And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Dit is niet goed. Hè? What are you doing? Dit is niet alleen pijn volgens mij. Het haalt ook kracht weg. Can you feel it? Oh, Isadora. Dit moet stoppen, ja. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Zij is helemaal doorgedraaid, joh. Zou Isidora het probleem zijn van alles? Zij heeft uiteindelijk alles opgeslagen. Hè? En we komen terug in de map of chambers, of niet? Ja. Gek. Laten we gelijk gaan kijken. Dit is wel een beetje apart. Er komt een 4 bij. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Ja, het was niet fascinating. Het was verontrustend. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. Je moet wel opschieten, denk ik. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? Yeah. She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Correct. Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. Dat doen we. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. En daarmee, beste kijkers, is deze aflevering tot een einde gekomen. Bedankt voor het kijken. Doe eventjes abonneren, duimpje omhoog, zet belletjes aan, zodat jullie op de hoogte blijven van alle nieuwe afleveringen op dit kanaal. Bedankt!